Good morning. Welkom hier. Vandaag morgens voor de boodschap. Heeft mij dat aangeleid te reden van de vraag voor wem leef ik? Leef ik voor mezelf? Of leef ik voor zeswem? En weet als een bijspel, ik bracht mijn phone vandaag hier op. Je weet alle wat dit ding is. We noemen dit een phone, een cel, en han waarom dan bruk we de vlag een phone. Maar het meeste tijd wordt het verzet wat je brukt. Hoe schafst denk ik dit? Ik zou vielleicht fiets vanavond zeggen, je wondert wat heeft dit met te doen met voor onszelf te leven? Dit denk, als je buurt, de meeste dan ik dat aan, voor mij of voor die, wie das phone heeft, wem immer phone dit is, alles aan dem zijn leven best goed maken als je. Het is alle plus alle ramadieren, ramami, wie immer dem phone heeft. Een klein beetje dort erklären, wo dort schaffen dat. En ik weet wat nu van Stutzie, wat ik het zo hier reed van, ik wil van phones predigen of van technology predigen, dat is niet hoe mijn boodschap aan je, maar dan wil ik dat al vooruit zeggen. Maar wanneer du een nieuwe phone krijgt, en de pakst je dat op en neemt een phone uit, die phone, die weet niks van die. Dat heeft niks uit als de Frans heet, of Peter, of Jake, of nog zoiets wat. Die phone is ganz dom, die weet niks. En die kan die ook niks helpen. Maar dat is right om helpen. Dus wanneer je hem opmaakt en vangst je aan die information aan te doen, die schrijft dat door. Wanneer du nou een internet hebt op den phone, ten eerste maal, ik weet niks van, ik al lang 4 wat op je, wanneer je een nieuwe computer of een nieuwe phone op het internet op je. Nu red ik dan van default, maar zij je naar youtube.com en dan komt je daar fiets allerhande options op wat je kan bechecken. Maar dat weet we alle, wanneer we eerst den phone in je hoort gaan aan YouTube gaan, dan weet je om wat we gleichen. Zo wat passiert is, wanneer we niet het device hebben, niet een phone hebben, en dan type ik dan aan, ik wil een video watch op YouTube van wat mijn licht fix aan de kwa. Of hij wil hem brood bakken, of hij wil hem, I don't know, wat hebben we nou zeker dan? Wat de politician zegt, of wat Jan Mens predikt dat. Wat hebben we zeker dan, wat we dan aantypen dan, en dat zeker wie ver, dat schrift de phone door. En ik doe dat zeer einfach maken hier, de phone. Wanneer ik zei de phone schrift dat door, ik reed dan met de apps wat er bijna zijn en zo'n dingen staat. Dat is mij er hingen al bij, ik maak het zeer einfach. De schrift dat door en de behoudt dat. Waar nog maar waar dat is, die behoudt dat. De Maya-moeder is, die vangt aan, dat is een blanke zie, die vangt aan door te schrijven. Wat is mens, wat mijn eendeimer gleicht, wat den interesseert, wat den interesseert. Wanneer ik zei camera's gelijk doen, ik ga iedereen op YouTube of op internet en ik zeek voor camera's. This camera, die camera, ja camera, dan weet je wel dat mij interesseert camera's. Dan weet je ook niks van YouTube go verder. Ik zou aantypen, dan wist je mij al de dingen waar ik kan van camera's bechecken. Ik kan het niet gezegd, die weet al dat mij dat interesseert. Die chant me. En dat is niet uit wat mij noemt. Dat is niet wat de noemt, dat is de computers die buiten zijn, die hebben een profile naam voor dat. En die profile, die mensen interesseert alle deze dingen. Oké. Zo wat hoopt aanstaat. Zo wat die dan gelijk te doen, dat heeft dan met apps te doen, die, especially wat we dan social media namen en met al die dingen staat. Die weet hoe we maar like draken doen en hoe we commenten doen en wat voor soort posts dat zijn. So die leert die kennen. Die weet wat de best. Wer de best en wat die interesseert. Wat die dan doen is, dan wijzen die door. Alle dingen wat die interesseert. En maar waar het komt er vanzelf dingen op wat u kwijt nog zeker is, dat popt er blus op. Because die weet wat die interesseert. En die hebben het zelf en
sehr fan, so dat gleich oder nicht. Einfach gemacht, wenn du was handschreiben ist, die macht dat, die companies die spenden Millionen $, om dat zo maken dat immer wieder was terugkomen. Die notifications, die schedules, die unpredictable is, dat wat bis immer wieder mal zeggen, wat heb je nu weer aan komen? Dan heb je nu weer dat je lijkt wat je daarheen doen. Die technology is zo designed van de fabriek uit je buurt denkwacht dat die wel ha wat immer ik zijn doe wanneer ik op internet opgo, dat die wat dat wijzen wat mij interesseert, dat wat ik leeg. Kost die verstelde je in de stoel nemen en jeder woont aan die stoel, die heeft die dingen wat die interesseert. Waar nog moet die vriend zijn phone nemen en doen en gaan, dan wordt dat vreemd veilen. Want die heeft een ganz andere stoel wat hem interesseert. Die wordt andere dingen automatisch aan opwijzen. So dan zijn er veel dingen en ik wil niet weten de technologie aangaan wat waarom die dat ze zeggen maken, maar die is van arbeidszeit als een phone zijn devices dat je buurt te midden. Dat doen wat ik als de meester wil hebben. Als een adres van de business wil gaan was, ik kon die zeggen wat hem de hand vingen. Veelt die een part voor die lawnmower, ik kon die dat hopen vingen. Weet je niet waar een krooi zit, dan wordt die wiesenbeeld ervan. Plus, rijdt hem hopen, tiet even niet, doe plus, wat immer de kan doen, die wordt plus probeer te hopen. Ik maak het zo even hier, dat is nog een onderzoek te zien, zeg maar, voor wat ik vandaag wel. Wat ik veel gedacht heb is, dat denk, die maakt ons dat gewaand worden, dat alles heeft met mij te doen. Alles heeft met mij te doen. Die phone en de technology, die maakt het zo, die wil alles voor mij hebben, het maakt het einfach van, ze maakt het zeer makkelijk. Maar kom we bij iemand bij de stad, wo ons aanstellen door eerst dat heeft alles met mij te doen. Bij eenmaal laat die phone nog maar aan en juist nog maar uit en trouwens een ander mens buiten was en die denkt echt aan something anders als du is. Want op die phone blijft en de social media blijft, dan wordt je gewoon aan. Because die wist die best alles dat wat die interesseert. Die deed alles wat immer die interesseert en wat immer du geloven is, laat het met politiek zijn of met christelijke geloven te doen hebben. Die deed plus dat terugvorderen wat du ook geloven is. Dat probeert sterker te maken. Die amplified dat zij wat Engels staan. Dat is de dingen die zijn om te schaffen. En ik geloof dat is wichtig dat we dat een beetje verstaan en kunnen we dat schaffen. Want dat kan ons je voorbrengen dat we geloven dat we zijn normaal, we geloven dat andere mensen geloven alles als we doen. Maar really zijn we een beetje aan de stoel bijna waar de speel is en de speel plus alle ram terug naar wat ik en we ook geloven doen. Dan moet de stoel weer eruit gaan en andere mensen die in de stoel gaan was aan worden, die gelooft actually something anders als ik doe. En hij gelooft dat is normaal wat hij gelooft. Maar dit wil ik niet zeggen dat we alle mensen er geloofsbezijden zijn alle raar. Dat is niet wat ik probeer te zeggen, maar ik geloof je weten. Zo veel van het information wat we in zijn phone is door dat wordt record, wordt doorgeschreven en die deed dat want tijd te lang dan maakt het einfach van ze weten wat we willen hebben. We afhaan wat te schrijven, die kan hem zo zoveel maken van because they weten dat me interesseert dit of dat er aan. En dat wordt zeer makkelijk. Wat een zegt wat ik op deze boodschap kom, is ik kan de laatste paar weken geschichten gelezen van mensen worden. Meestens van, dit een boek had meestens met christen uit Syrië te doen. Kijk, we een geschicht van Irak en een van Gaza. Maar waar gaan je of die mensen weer te lijden voor Jezus? Die leefden niet voor zichzelf. Die wisten dat, want zij wilden Christus aannemen, want die zich weer de tafel laten. Dat wordt belossen wanneer God is en niet weer doodgemaakt worden. En zij weer waarlijk dat te doen. Een zegt nog een extra heb ik gelezen en dat heeft me zeer. Ik weet niet wat, meest te schauen die je maakt, eraan te denken, en hoe makkelijk we hier leven, hoe einfach het leven is, heeft zoveel dingen heeft met mij te doen.
das ans Leben hier abgesetzt als das erste möglich in so Schein. Aber das ist nicht allerwenigstens dort. In den letzten 15 Jahren, die Zeit, was wir gelebt haben, haben viele Menschen ihr Leben verspielt, wegen sie Christus treu werden. Christus wie sein. Because ich glaube, der Charakter, was wir glauben, und wenn dort wird ihm, whatever, einer wird hängen am Bauch geschlafen und wird dort geschaut und einer wird, whatever, das sind verschiedene, alle haben verschiedene grausige Dinge, was da passieren. Und so, wenn wir, wo wir mit den möglichen Dingen, was wir haben, was uns so einfach sind und so schein gehen, kommen wir bei einem Ort, wo wir glauben, dass das macht sein, dass wir das meist verlangen. Ich habe jeden Mal über den Monat manchmal gedacht, kriegt man so ein Phone dort, wo das alles bis mit mir zu tun hat, das alles, was ich konnte, mir das möglich machen, zu mir uthelpen, das ist bloß alles mit mir zu tun. Und dann kommst du nach der Kirche oder nach der Bruderschaft, oder du gehst bis nach der Bibel und lest mal, was die da sagt, dann hat das nicht alles mit mir zu tun. Mein Leben ist nicht hier bloß für mich. Die Phone ist da für mich, und das ist nicht mal artig, wenn die Phone da erst mal helfen. Aber mir fällt es da wichtig zu sein, dass wir ein bisschen Verständnis haben, wo das Ding schaffen wird und wo das kann an uns tun. Ich weiß nicht, was jeder mal gedacht hat, aber mir fällt es da so in den letzten 5 oder 10 Jahren, oder ich soll vielleicht sagen 10, 15 Jahren, wenn einer mal checkt hat mit aller General über die News und über die Dinge, die in der Welt vorgehen, mir ist das so, dass viel weniger Gnade für den Nächsten als wir. Auf Englisch dann braucht sie das Wort Toleranz. Mir fällt sich das so, vielleicht sagt der eins ja. Aber ich glaube, das hat mit something mit dort zu tun, because wir fangen dort an, Menschen fangen an gewarnt zu werden, das hat alle mit mir zu tun, und was immer ich glaube, das reichen gut, because sie dort Trick spielen an uns. Aber dann kommt es mal rein, die Menschen jetzt noch mal im Haus rüten, oder das Office rüten, jetzt in der Glas und redest mit Menschen im Stuhl und nachsetzen, was ändert, ich glaube, ganz anders ist das. Und sie haben ja eine Echo Chamber, wo sie sich glauben, dass das alles ist, sie glauben, und wie vierte, oder wie haben uns das aufgewandt, ich vielleicht sagen, dass wir uns schacken back ist, als wir dann auf Deutsch sagen, einen am nächsten. Die Bibel sagt, in der Stelle, wir sollen am nächsten Herr holen als uns selbst. Und dort, diese Dinge helfen nicht dorthin. Das ist nicht, was die da sind. Die sind da bloß zum Ansmachen besser feilen. Und dort zu verstehen und dort erst zu checken und dort über nach, dort wie die Dinge kennen, sind wir brücken aus ein Tool, zum uns helfen, aber nicht, dass uns regieren hat. Eigentlich, was wir nicht alle vierter ist, und sind Echo Chambers, das ist dort nahe, wo wir alle Trickspiele hat. In Wirklichkeit sind wir immer noch in Kontrolle. Wir können da rausgehen, wenn wir wollen. Wenn du in der Stuhl bist, wo du spielst, und sind alle Trick noch die da, da braucht ich gleich bleiben bleiben. Wir können durch den Stuhl rausgehen. Gehen wir noch mal eben am Gang und reden mit den anderen Menschen, was da anders denkt, sagt er. Und ich will hier nicht, da sind wir im Sinne Tracking oder Aufswitchen an Telefon, so wollte ich hier nicht erklären, wie das schon oft aber. Ich will gleich hier some Schriftstellen noch zu lesen. Bitte alle an diese Seite zu gehen. Wollen wir anfangen mit Kolosser 3. Kolosser 3, Vers 17. En alles wat die zijn en doen, dort an unseren Herrn Jesus in Namen, der arm dankt Gott unseren Vater. En alles wat wir zijn en doen, dort werden wir in uns Herrn Jesus in Namen doen. En zoals de Mutter spreekt, dat heeft niet met ons te doen, dat is niet alles van mij. Die ding wat we doen, doen we die in Gott zijn Namen, of doen we die best in ons Namen? Waar we dat hebben, is dat we eerd worden, of doen we dat Gott die eer krijgt? Da sind, da kann ich ein bisschen Versen mehr durchgepackt in ein Kapitel, was noch von 6 redet, das bloß dort kriegt, aber hier sind zum Versen nur dem, was redet von frühes und Mana
relationship en de mannen worden te vroeg en de kinderen te de ouderen en de arbeider ten baas in de stad, ten wirt. En aanroof bij 23, vers 23 in het hele kapitel. Daar zegt hij nog de stad. En alles wat je doen, dat doet van harten jeren als voor God en niet voor mensen. Je weten dat je vom Herrn en aufgott kriegen worden, je dienen dem Herrn Christus. So, hier zegt hij dat wat we doen, waar we dat zo doen als jeren voor God, niet plus voor mensen. En wie weten dat we een aufgott hebben van God? We dienen God, nicht uns selbst. 1. Korinther 10:31. Da noch ein Vers. Da sagt Paulus, Vers 31. Of je eten oder drinken, oder wat je doen, dat alles om God te eeren. Voor wem leefst u? Is het voor die, of is het voor God? Nog een beetje weer terug naar Römer 12, eerste paar vers door. Brüder, wils God zoveel genoeg en medlied aan je bewezen heeft, ermon ik je. En jenen körper God te geven als een heilig, levend offer dat God aannemen kan. Laat dat je jesligheid Gottesdienst zijn. En stelt je niet zo aan als deze wereld deed. Je zullen door hun nieuwe gezinnung verändert worden, dat je weten kan wat God zijn willen, wat goed, aangenehm en volkomen is. Dat heeft zich niet nur zo'n soort wat dan bloß voor mijzelf leven deed. Wanneer we ons aangeven als een leven het opfer, dan heeft het mij niet van dat nu alles met mij te doen heeft. Dan leef ik al voor zelfs. En hij zegt hier dat niks is de wereld dat deed. Dat we kunnen weten wat goed is en wat God zijn willen is. In Galater 1, nog een paar vers door, dan wenigstens maar één vers. Vers 10 sagt Paulus dan, eerste kapitel in Galater, vers 10. Hier tikt je dort zo als van, ik probeer mensen te vallen, oder God te vallen. Wanneer ik de mensen nach dem gefallen leeft, dan kan ik niet Christus in deiner zijn. Wanneer ik bloß voor mij leven deed, zo zegt Paulus hier, dan kan ik niet Christus in deiner zijn. So voor wem leefst du? Bist du Christus in deiner? Oder lässt du andere Menschen te gefallen leven? Matthäus saß, du noch some vers. Eerste Feiervers, wat ik hier lese. Zetjen wer dort je from zijn niet doorop voor mensen even, dat je wel in je zijnen zijn, wils dan heb je van je Vader im Himmel al met keinen loon te rekenen. Wanneer du dienen go jefst, zoals du met de trompet voorop blozen laten, zoals du niet met de trompet voorop blozen laten, zoals de Herrler dort en de Judenschulen en op de gassen doen, om van de mensen geloofd te worden. Ik zei het in waarheid, dat is alles wat die krijgen worden. Maar wanneer du dienen goven jefst, dan laat de linkerhand niet weten wat de rechter deed, zodat du im Geheimen jefst
En die Vader, der in dat geheimnis zit, wordt die dat öffentlich belohnen. So hier redt Jezus van wat we vergouden doen, dat we dat niet proberen zijn waar te doen, dat ons wat je zijn worden, dat we een eer krijgen. God wordt ons dat belonen. Even geen mens dat zit. God wordt ons dat belonen. En zo, daar is mijn vraag waar, voor wie leefst u? Voor wie leef ik? Probeer ik hier een grote eer op te bouwen, of doe ik dat zodat Jezus wat gelooft wordt, Jezus wat hoog gehoord wordt, God de eer krijgt? Markus 9. Vers 41. Ik zei in de waarheid. Wer jent en mijn nomen en doorwen wil sie Christus ongeheren, einen drank woed hij heeft, dem wordt dort niet onbeloond blijven. So dat is ik neem dat anders een verspreken. Want wie ergens is, we een goede ding aandoen en Jezus zien noemen. We doen dat wen we Jezus willen live hebben, we doen dat wen we willen Jezus eren. Dat wordt niet onbeloond zijn. God wordt zijn beloning op dat hebben. Daarna some vers uit Johannes. We worden het 5e kapitel ontvangen door. Vers 30. Hier redt Jezus. Hij zegt, ik kan uit mezelf niets doen. Ik recht doen als ik hier, en mijn richting is recht. Wilt ik niet mijn einen willen zeg, aber dem Vader zijn willen, die mij geschickt heeft. Jezus zegt, hij kan uit zichzelf niets doen. Hij heeft plus dat wat hij van Vader hield. Hoeveel dingen doe ik en ik door mijn leven ga, door mijn dag ga, doe ik, wanneer ik dat van God gehoord heb. Wanneer ik God wil in de eer brengen. Of hoeveel dingen doe ik, because ik wil een goede noemen hebben, ik wil ook nog wat zijn. Poëzie weer bij kapitel 8. Daar wil ik nog eng lezen van vers 23 ontvangen. Hier is het ook een beetje in de mad uitdrukking van Jezus hier met zijn mensen heeft. Maar dan zegt hij in kapitel 8 vers 23. Hij zei te hem, je stomen van de welt hierin, ik stom van de welt daarboven. Je zijn van deze welt, ik zie niet van deze welt. Doorwegen zei ik te dat je en jenen zinden sterven worden. Wilt van je niet geloven, dat ik die zie, die ik vergeef te zijn, voor je en jenen zinden sterven. Dan vroegen zij hem, wer bist u? En Jezus zei dan, krijgt wat ik je van aanvang aan gezegd heb. Ik heb veel van je te reden en te richten, over die mij geschickt heeft, is waarhaftig, en ik zei de welt dat wat ik van hem gehoord heb. Zij vernemen niet dat hij van dem Vader redt. Jezus zei dan, wanneer jeden Menschen zijn ihr Schworen doodgemaakt hebben, dan wil je zijn, dat ik die zie, en dat ik niets uit mezelf stel, maar dat ik dit zo red, als de Vader mij geleerd heeft. En die wer mij geschickt heeft, is met mij. De Vader heeft mij niet alleen gelaten, en ik doe immer dat, wat om je valt. Dit is, geloof ik, voor het ganz klar versteht, wie we dat zijn, wo Jezus zegt dat hij leeft niet voor zichzelf. En ik leef dat als een bijspel voor ons. Ik leef wie zullen krijgen zo zijn. Wie leven voor Jezus? Wie leven voor God, ons Vader?
Nicht bloß für uns selbst. Das hat nicht bloß mit mir zu tun. Dort ist wichtig, dass wir Gott horchen und dass wir Gott hören. Nu nog een klein beetje van die phones waar ik eerst van rede. Die apps die zijn zo gebouwd dat die leren ons kennen. En dan wanneer die ons eerst kennen, dan kunnen ze ons aanvangen te helpen. En dat is vielleicht een zeer billig Beispiel, aber wenn wir willen Gott ehren, wir willen für Gott leben, dann müssen wir ihm kennen. Dann brauchen wir Zeit mit ihm. Dan braucht wir hören, was er sagt. Und das tun, was er sagt. Jezus zei ja klar hier, Jezus die leeft voor zijn vader. Hij deed dat en hij zei dat, wat hij van zijn vader hier deed. Voor wer is du leven? En wanneer ik zei, wanneer ik vroeg, voor wem leefst du? Dan hebben we er onderwijs vragen en zei, wer kreeg dat je wijn? Wer heeft de benefit, op Engels zou je zeggen? Wer gewend wordt, wanneer ik wat zei of wanneer ik wat doen. Wanneer ik beim grocery store zie en ik heb me daar wat gekocht en de cashier is daar en die helpt me daar en ik de weg gaan wel en zei ik, God bless you. Wer gewend met dat? Nou, dan krijgt God de eer, right? Ik moet leven. Maar dat zijn alle honderd dingen wat we kunnen zeggen. Dus einfache dingen waar ik een bijval is. Wanneer ik de lange weg voor 120 kilometer stond, daar wordt het 90 zeggen of 100 zeggen, wer gewend met dat? Wer krijgt die eer? Voor wem leeft u? Voor wem leeft u dat? Of wanneer ik 95 voor wordt het 100 zeggen, voor wem leeft dat? Niet al deze dingen zijn hier. Niet dat ze hier dat het niet alle slecht is wat je zei. Op een andere vraag, en veel van dit heeft zijn er dingen wat ik ontdenken moet voor mezelf. Wanneer ik hem moet zeggen, ik zie dan op mijn phone en ik zit in de golfstoel op de sofa en de familie is daar aan en dan zie ik best op social media, ik zie best op mijn phone. Voor wem doe ik dat? Wer weet met dat? Of wanneer ik ganz alleen wil zien en dan zie ik op mijn phone die hebben. Wer weet met dat? Voor wem doe je dat? Voor wem doe ik dat? Voor wem doe ik worship riemen? Want du darfst een goede arbeid bij die arbeidssteden. Hast een goede arbeid gedaan. Voor wem doe je dat? Is dat voor die? We willen vielleicht zeggen, well, het is voor mijn boss. Dat is fijn, maar dan wil dat ik vergat. Wanneer ik verdrietig word over mijn dingen, voor wem is dat? Wer went met dat? Wanneer ik me zeer slaap aantrekken, voor wem doe ik dat? Wanneer ik me zeer smak aantrekken, voor wem doe ik dat? Al die dingen, mijn koor, mijn voetig. Zoals als ik de hoor putsen dat, zoals een show aantrekken dat, die matser in de broek, die... Wat immer de 100 andere dingen wat hij wil komen, die list handen. Voor wem doe ik dat? Doe ik dat mensen mij zijn? Of doe ik dat ze dat God geëerd worden? Voor wem leefst u? Wat immer we doen, dat waar we moedig doen, zoals we dat voor God doen. Zij wie krijgt zo rijden, zum Schluss nog een gedanke. Zij wie krijgt zo rijden en krijgt zo ivrig, zum God zien deiner zijn, als wat ons van is, zum ons deiner zijn. Er we immer, wat God eerst 3 Mal gesagt hat. Voor wem leef ik? Leef ik voor mij? Of leef ik voor die wat er voor mij gestorven is?